Vandaag zitten we in Lin. Lin speelde een derby tegen het buurdorp, Maasbracht. We gaan snel kijken wat er gebeurde. Lin is favoriet als de ploegen zondag om 2:30 klaar staan voor de aftrap op het kunstgras van Lin. Maasbracht komt op bezoek, een echte derby dus. En dan kan er natuurlijk alles gebeuren. Maar Maasbracht is niet meer de ploeg van een paar jaar terug. De eerste kans is wel voor Maasbracht. Levi Stikkerbroek kan uithalen. En zijn de bal mist de goede richting. Het gevaar van Lin moet met name komen van Nick Mewissen. De spits is de topscorer van Lin. Hij scoorde al 7 keer dit seizoen. Kai Mewissen breekt door voor links. De voorzet en voorlangs. En zo is er al gelijk genoeg te blijven op het sportpark in Lin. Zeetkans voor Meuters van Maasbracht. Probeert de bal te krullen, maar raakt hem net niet hoog genoeg om keeper Broens van Lin in de problemen te brengen. Lin blijft druk haaien op de goal van de gasten. Bracht krijgt de bal dan niet weg. Nog steeds gevaarlijk. En dan uiteindelijk de corner. Het gevaar is weer even geweken. En dan is dat toch de eerste goal. En een prachtige kopbal van Nick Mewissen. En keeper Renato Marana van Maasbracht is kansloos. 1-0 voor de toesploeg. Perfect binnengekopt dus door Nick Mewissen. En dat is dus al zijn 8e treffer dit seizoen. Meuters. Voorlangs. Zowel Arjen Sampers als Levi Stikkerbroek komen net niet bij de bal. Anders was dit al heel vlotte gelijkmaker geweest. Kans voor Lin aan de andere kant. En de redding van Marana. Mooie steekbelke. Nu dan. En de Pool. Maar dan werd de bal afgefloten voor boetespel. Maar dat was het zeker niet. Maar goed dat de bal er niet in ging. Anders was een zuivere treffer afgekeurd. Bracht heeft zich in ieder geval nog niet gewonnen. De beste kansen na de treffer van Lin zijn duidelijk voor de gasten. Ook nu weer Maasbracht in de aanval. De bal voor. En de kopbal. Nee, het zit de gasten tot nu toe niet met. Op slag van rust dan. Het shot. Redding van Broens, maar doet de bal los. Het loopt nog maar net goed af voor Linny. Ook Arjen Sampers kreeg de bal niet achter keeper Tom Broens. Nog een corner voor Lin dan. En weer binnen. Nu staat Jan Broens klaar bij de tweede paal om de bal binnen te kuppen. En opnieuw stonden de verdedigers van Bracht niet goed opgesteld. 2-0 voor Lin. En in de tweede helft zou Lin de voorsprong nog verder uitboeien dankzij nog 2 treffers van Nick Mewissen en een goal van Roel Smeets. Lin Maasbracht eindigde dus in 5-0. En daardoor kreeg Lin weer aansluiting met de sterkere ploegen in de 4e klasse D. Maasbracht staat er minder goed voor. Die ploeg heeft slechts 2 punten meer dan de nummerlets SVH uit Herkenbos. Er waren veel meer doelpunten in de 4e klasse D. Kijk maar met naar de uitslag. SAH won op eigen veld van RKVB uit Boxen met 5-0 dankzij 2 doelpunten van Marijn Tissen en 2 van Michael van Herten. Michael Koster scoorde 3 keer voor EMS in de met 2-4 gewonnen partie uit bij Maasgouw. Ook veel doelpunten in Leven tegen SVH uit Herkenbos werden met 5-2 gewonnen. En Halen versloeg Walburgia uit OE en Laak met maar liefst 7-0. EMS bleef koploper en op 3 punten gevolgd door SAH uit Herten.